De IBOP van 24 maart hier in Warga. Nummer 1 mag de baan in. Ditmer van de Boetemare met Marta van der Meulen. Dus als zij zometeen zover is, mag ze beginnen. Succes! AXC binnenkomen in het arbeidsdraf. C linkerhand. AXC binnenkomen in het arbeidsdraf. C linkerhand. AXC binnenkomen in het arbeidsdraf. C linkerhand. C linkerhand. EBE Grote Volte. EBE Grote Volte. EBE Grote Volte. FXH van hand veranderen, daarbij enkel passen middendraf. FXH van hand veranderen, daarbij enkel passen middendraf. FXH van hand veranderen, daarbij enkel passen middendraf. Bij C slangenvolte met 3 bogen. Bij C slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M overgang arbeidsstap. Tussen C en M overgang arbeidsstap. Bij B afwenden. Bij B afwenden. B afwenden. 1 linkerhand. Bij 1 linkerhand. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. En tussen M en C arbeidsklop links aanspringen. K en A overgang arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidsgalop links aanspringen. M en C arbeidsgalop links aanspringen. EPE grote volte en enkele sprongen middengalop. EPE
eraf. F1 van hand veranderen. F1 van hand veranderen. E-B-E, grote volte, hals strekken. E-B-E, grote volte, hals strekken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen C en M arbeidskolom rechts aanspringen. En dan bij BEB grote volte en enkele sprongen middenkolom. BEB grote volte en enkele sprongen middenkolom. Tussen F en A overgang arbeidsdraf. Tussen F en A overgang arbeidsdraf. KXM van hand veranderen in middendraf. KXM van hand veranderen in middendraf. En dan tussen E en K overgang arbeidsstap. Tussen E en K overgang arbeidsstap. Tussen E en K overgang arbeidsstap. K-A-F. Paard de hand laten strekken. K-A-F. Paard de hals laten strekken. Bij F teugels op maat maken. F teugels op maat maken. Dan F, X, G, wenden. F, X, G, wenden. En dan tussen X en G aanhouden, groeten. Tussen X en G aanhouden, groeten. Wel veel lossigheid laat zien, maar toch wel heel veel moeite heeft nog met het gesloten blijven. En vooral inderdaad dan moeite heeft met wat resoluut doortreden en het schakelen. We hebben de volgende cijfers: stap 7, draf 7,5, galop 7, houding en balans 7, souplesse 7,5, schakelen 6, impuls 6,5. Maakt een totaalscore van 77 punten. We gaan nu door met nummer 3. Djoeke van Kippenburg met Lisanne Veenje. Lisanne, als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
We hebben gekeken naar de proef van nummer 3, Duke van Kippenburg. Voorgesteld door Lisanne Veenje. Lisanne, eerste helft van de proef reden we wel iets te weinig aan en misten we wat activiteit. En dan is het paard ook nog een klein beetje groen en mist dan ietsje lengtebuiging. Als je dat een klein beetje meer voorwaarts op kan lossen, komt het eigenlijk net wat beter uit de verf. Nou was het in de tweede helft van de proef een stuk beter. Dan had je meer activiteit en dan toont het paard zich ook beter en kun je makkelijker schakelen. Dus dat was eigenlijk een mooie beeld. Stap is correct. Draf heeft het paard eigenlijk wel veel gemak en veel afdruk. Alleen dat was de eerste helft dus ook te weinig actief. En het galopperen is nog een klein beetje groen. Maar in alles mag het paard nog meer gesloten en nog eigenlijk actiever en mooier op eigen benen. En makkelijker in de lengtebuiging. Krijgt de volgende cijfers. Stap, draf, galop een 7. Houding, balans een 7. Souplesse 7,5. Schakelen 6,5. Impuls een 7. En komt daarmee op een totaalscore van 77 punten. Het volgende paard in de baan is nummer 4. Imkje Dwotska, voorgesteld door Marit Ruisin. En Marit, als de baan vrij is en je bent zover, kun je beginnen met de proef. Succes.
We hebben gekeken naar Imkje Doutske met Marit en Rosien, netjes voorgesteld. Het paard mist toch wel in alles heel veel kracht. In de stap blijft hij vrij kort en is soms wisselend ook in de zuiverheid. Mist ook de ruimte. In de draf zien we hetzelfde. Moet meer gedragen. Mist te veel buiging in het spronggewricht. En in de galop zou hij meer sprong en ook zweefmoment mogen hebben. We hebben de volgende cijfers. De stap een 5,5. De draf een 6,5. De galop een 6. Houding en balans een 7. Souplesse 6,5. Schakelen een 6. Impuls een 7. Maakt een totaalscore van 69,5. We gaan door met nummer 5. Hopke van de Peesterhoeve met Sabine van de Loenhorst. Als je zover bent, Sabine, mag je beginnen. Succes.
tussen maat. Tussen C en M, galop rechts. Tussen C en M, arbeidsgalop rechts. B, E, B, grote volte. B, E, B, grote volte. En middengalop. Tussen F en A in draf. Tussen F en A in draf. K, X, M, handgetrappelen middendraf. K, X, M, handgetrappelen middendraf. Tussen E en K, arbeidsstap. Tussen E en K, arbeidsstap. K, A, F, halstrekken. K, A, F, halstrekken. F, teugels op maat. F, teugels op maat. F, X, G, wende. F, X, G, wende. Tussen X en G, halt aan de voeten. Tussen X en G, halt aan de voeten. Ik krijg hem eindelijk aan. Dit was de proef van nummer 5, Hopke van de Peesterhoeve. Voorgesteld door Sabine van de Loenhorst. Sabine, eigenlijk een heel mooi actief beeld, maar soms was daardoor het tempo wel iets hoog. Het is wel een heel mooi silhouet en ja, het paard laat ook in alle 3 de gangen voldoende techniek zien. Alleen soms, doordat je tempo net iets aan de hoge kant was, gaat dat iets ten koste van het lichaamsgebruik en ook van het zweefmoment. En dan gaat hij dan net iets te hard, zo een verruiming in, bijvoorbeeld waardoor hij het dan net niet in balans kan houden. Of het stappen begint hij heel mooi en dan wordt het na een tijdje iets te haastig, waardoor hij dan net niet in balans genoeg rust en ruimte houdt. Misschien is het ook een stukje kracht dat paard dat nog net niet aan kan. Maar nou, daar moet eigenlijk gewoon het tempo iets terug. We geven vandaag de volgende cijfers. Stap een 7, draf een 7, galop een 7,5. Houding en balans 7,5. Souplesse 7, schakelen 6,5. Impuls 7,5. Komt ermee op een totaalscore van 79 punten. De volgende in de baan is nummer 6, Anne van de Wildervank. Wordt voorgesteld door Helene de Haas. En Helene, wat ons betreft kun je beginnen. Succes.
We hebben gekeken naar nummer 6, Anne van de Wildevank met Helene de Haas. We missen eigenlijk wel in het paard dat hij nog wat actiever voorgesteld zou mogen worden. Het was allemaal net een klein beetje te behoudend. Hij zou wel wat meer mogen tonen ook in het schakelen. En wel verder een heel mooi beeld, maar zou in alles gewoon net iets meer mogen. Meer mogen doortreden, wat meer kracht. De stap is voldoende zuiver en heeft ook wel overstap. Maar de draf mist dus inderdaad wat kracht en zou wat meer mogen doortreden. De galop heeft ook wel voldoende sprong, maar zou ook weer actiever mogen doorspringen. Dus vooral lichaamsgebruik en kracht missen we dan nog wel. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 7, galop 7, houding en balans 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, maakt een totaalscore van 75 punten. We gaan door met nummer 7, Sigrid K. met Elske Hofstee. Als je zover bent, Elske, mag je beginnen. Succes.
middendraf. K, X, M, van hand veranderen in middendraf. Tussen E en K overgaan arbeidsstap. Tussen E en K arbeid, overgaan arbeidsstap. KAF, laat de half laten trekken. KAF, laat de half laten trekken. F, teugels op maat maken. F, teugels op maat maken. F, X, G, wenden. F, teugels op maat maken. F, X, G, wenden. X en G, Dat was de proef van nummer 7, Sigrid K., voorgesteld door Elske Hofstee Hulsinga. Elske, vriendelijk gereden, mooi constant beeld. Let wel op dat je het paard voldoende op lengte houdt. Dat je de neus iets meer eruit blijft rijden. Wij zouden willen dat het paard nog iets meer op eigen benen zichzelf kan dragen. Mist nog iets kracht, heeft nog wat moeite met meer schakelen in eigenlijk alle 3 de gangen. Het stappen heeft het paard voldoende handigheid als je hem niet in de hand stelt. Maar het is nog iets wisselend in het ritme en in lichaamsgebruik als je hem in de hand stelt. Dus dat hebben we meegenomen in het cijfer. Het draven mist nog iets kracht. En het galopperen willen we iets meer sprong en activiteit ook, om daarin ook makkelijker te schakelen. Geven de volgende cijfers. Stap 6, draf 6,5. Galop 6, houding balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6,5, impuls 6,5. Komt ermee op een totaalscore van 69 punten. Het volgende paard in de baan is nummer 8, Imke van het Vechtdalhoeve, gereden door Ingeborg Klooster. En Ingeborg, als de baan vrij is, kun je wat ons betreft beginnen. Succes!
hebben gekeken naar Imke van de Vechtalhoeve met Ingeborg Klooster. Netjes voorgesteld. Een paard met een hele fijne voorhand. We missen wel achter vaak toch het krachtiger doortreden en het buigen van het spronggewricht. Maar vooral dus ook inderdaad met name die lengte in die hals en die combinatie van het achterdoortreden. Dat maakt het ook in die stap, dat die stap nog wel erg breekbaar is. De draf is wel fijn en ook wel gewoon een heel mooi silhouet. En we zien dat eigenlijk dus in al die 3 gangen wel weer wat terug. We hebben de volgende cijfers. Stap een 6, draf een 8, galop een 7, houding in balans 7,5, souplesse een 7, schakel een 7, impuls 7,5. Maakt een totaalscore van 78,5. We gaan door met nummer 9, Hanna BT met Margot Arkema. Margot, als je zover bent, mag je beginnen. AXC binnenkomen in arbeidshoek.
Dat was de proef van nummer 9, Hanna BT, voorgesteld door Margot. Constante verrichting. Margot, we zouden wel graag zien dat je de hals iets meer op lengte houdt. Hij wordt hier en daar wel erg kort in de hals. Er komt niet echt het lichaamsgebruik en de techniek in het achterbeen ten goede. In het draven met name zouden we iets meer buiging in het achterbeen willen zien. En een achterbeen wat eigenlijk directer reageert en meer onder de massa wordt geplaatst. Hij heeft wel een heel mooi voorbeen en een makkelijke houding. Galopperen heeft paard wel makkelijker. Een achterbeen wat onder de massa springt en wat meer buiging heeft van nature. Het stappen was het laatste gedeelte. Met name het stukje vrije stap. Waarin hij goed tot zijn recht kwam. Het eerste gedeelte had hij iets spanning. Werd hij wat haastig, waardoor hij iets afgepast bleef. We geven daarom de volgende cijfers. Stap 6,5, draf en galop een 7. Houding en balans, met name vanwege de korte hals, een 6,5. Souplesse 6,5, schakelen 6,5 en impuls een 7. En komt daarmee op een totaalscore van 74 punten. Het volgende paard in de baan is nummer 10, Dream Girl van stal Shakira. Voorgesteld door Manon Veenstra. Manon, als de baan vrij is kun je wat ons betreft beginnen met de proef. Succes!
stal Shakira. Met Manon Veenstra. Paard met wel een mooie houding en voorhand, maar loopt toch wat te weinig in verbinding en nog te weinig aan elkaar en mist vaak kracht ook achter. We hebben de volgende cijfers: stap 6, draf 6, galop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls 6,5, maakt een totaalscore van 69 punten. We gaan door met nummer 11, Freya van de Oostwal met Ludo van der Weijden. Ludo, als je zo meteen zover bent, mag je beginnen. Succes! AFC binnenkomen, arbeidsdraf. C links. AFC binnenkomen, arbeidsdraf. C links. C links, EBE, grote volte. EBE, grote volte. FXH, van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraad. FXH, van hand veranderen, enkele passen middendraad. C, slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M overgang stap. Tussen C en M overgang stap. Tussen C en M stap. En dan bij B afwenden. En bij 1 linkerhand. E op de linkerhand. En dan tussen K en A overgang draad. Tussen K en A overgang. Nee. Tussen M en C, arbeidsblok links. Tussen M en C, arbeidsblok links. EBE, grote volte, enkele sprongen, middengalop. Tussen K en A overgang draf.
Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen V en M geloof recht. C en M geloof recht. B, E, B, grote volte en jongen middengeloof. Tussen F en A draf. Tussen F en A draf. K, X, M van hand veranderen, middendraf. K, X, M van hand veranderen, middendraf. Tussen E en K, maar dat blijft stap. Tussen E en K, arbeidsstap. K, A, F, paard de hals laten strekken. K, A, F, paard de hals laten strekken. Bij F de teugels op maat maken. F, X, G, wenden. F, X, G, wenden. Tussen X en G, hals houden en groeten. Nou, dat was het applaus voor nummer 11, Freya van de Oostwal, voorgesteld door Ludo. Ludo, fijn gereden, mooi constant beeld. Ook fijn in de aanleuning, gewoon ja, prettig om naar te kijken. Wat wij vinden, zeg maar in het totaalbeeld, dat het paard in alles meer buiging in het achterbeen kan hebben en het achterbeen meer onder de massa kan plaatsen. Het stappen blijft iets afgepast. Maar wel correct, maar kan daarin meer door het lichaam en ook dus meer vanuit het achterbeen, meer buiging houden in het achterbeen. We geven vandaag de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 7,5, galop 7, houding balans 7, souplesse 7, schakelen 7 en impuls een 7. En komt daarmee op een totaalscore van 77 punten. Het volgende paard in de baan is nummer 12, Faradiba van de Grubstal. Voorgesteld door Jelmer Ketelaar. En Jelmer, wat ons betreft kun je beginnen. Succes. Arbeidsdraf. C, links. C, links. EVE, grote volte.
Tussen C en M overgang stap. Tussen C en M stap. Tussen C en M stap. B afwenden. B afwenden. Bij E op de linkerhand. Bij E op de linkerhand. Tussen K en A overgang naar de arbeidskracht. Tussen K en A de overgang naar de arbeidskracht. Tussen de M en de C, arbeidsgeloof links. Tussen M en C, arbeidsgeloof links. En dan bij EB, grote volte, enkelsprangen middengeloof. EB, grote volte, enkelsprangen middengeloof. Tussen K en A, draf. Tussen K en A, draf. F1 van hand veranderen. EB, grote volte, daarbij hals laten trekken. Tussen E en H de teugels op maat maken. Tussen C en M arbeidsgeloof recht. C en M arbeidsgeloof recht. B, grote volte, sprongen, middengeloof. Tussen F en H draf. K, X, M van hand veranderen. Midden draf. Tussen E en K, arbeidsstap. Tussen E en K, arbeidsstap. K, A, F, paal naar hals, laten strekken. Bij F de teugels op maat maken. F, X, G, wenden. F, X, G, wenden. Tussen X en G, ophouden, groeten. Galop. In de stap zien we toch wel dat hij wat kort af en toe blijft. Mag hij meer lichaamsgebruik tonen en mist hierin toch wel vaak ook wat ruimte. Draf heeft gewoon veel expressie, fijne houding. En in de galop zien we datzelfde. We hebben de volgende cijfers. Stap 6, draf 8, galop 8, houding en balans 8, souplesse 7, schakelen 7,5, impuls 8. Maakt de totaalscore van 82,5.
Dat was de proef van nummer 13, Caitlin Jede, voorgesteld door Lisanne Veenje. En Lisanne, je treft het niet met alle rumoer om de bak heen, maar dat zat je wel een beetje in de weg vandaag. Want je kwam niet echt aan rijden toe, dus blijft het beeld echt wat te groen. En komt het paard niet zo uit de verf als we hadden gehoopt. Dan krijgt vandaag de volgende cijfers. Een stap, met name het eerste gedeelte, was te gespannen. Komt daar op een 6. Draf heeft het paard veel gemak en veel expressie. Vooral heel veel voorbeen. Als hij daarin beter te bewerken is, komt dat ook nog beter uit de verf. Krijgt daarvoor vandaag een 8. Galopperen was echt te loperig en te weinig gecontroleerd. Ook een 6. Houdingbalans 6,5. Souplesse 6,5. Schakelen 6. En impuls een 6,5. Komt daarmee op een totaalscore van 72 punten. Het volgende paard in de baan is nummer 14, Hanna K. Voorgesteld door Marit Reusien. En Marit, wat ons betreft kun je beginnen met de proef. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 14, Hanna K. met Marit Reusien. Wel een fijn sympathiek paard om zo te rijden en ook om naar te kijken. Hij blijft wel heel erg actief in het achterbeen, maar blijft daarin te veel neerwaarts steeds lopen. Dat zien we ook eigenlijk in alle gangen weer terug. In de stap is hij wel zuiver, maar zou meer lichaamsgebruik mogen tonen. En in de draf heeft hij ook moeite om aan elkaar te blijven en gesloten te blijven. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 6,5, galop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls 7, maakt de totaalscore van 71,5. We gaan door met nummer 15, Hedwig van de Hinderwente met Sabine van Loenhorst. Als je zover bent, Sabine, mag je beginnen. Succes.
Dat was de proef van nummer 15. Hedwig van de Hinderwente, voorgesteld door Sabine van der Loenhorst. Sabine, fijn voorgesteld. Mooi op eigen benen, fijn in de aanleuning. Ik denk dat je alles er wel uit hebt gehaald wat voor nu lukte. Draven is een heel stoer beeld. Alleen in het schakelen heeft het paard dan nog iets moeite met balans. In stappen heeft het paard voldoende ruimte. Zou daarin iets meer lichaamsgebruik mogen hebben. Alleen het galopperen is nog iets groen. Daarin mist hij nog wat kracht. Vooral linksom heeft hij daarin iets moeite met balans en lichaamsgebruik. Krijgt daar de volgende cijfers voor. Stappen 6,5. Draf een 7. Galop een 6,5. Houding balans 6,5. Souplesse 6,5. Schakelen 7 en impuls een 7. Komt daarmee op een totaalscore van 73,5 punt. Het laatste paard van de groep rijproeven is nummer 2, Hero Afimbo. En wordt voorgesteld door Henny Roffel. En Henny, wat ons betreft kun je beginnen met de proef. Succes. Tussen M en C, galop. Tussen M en C, galop.
We hebben gekeken naar nummer 2, Hero Affinbo met Henny Roffel. Een paard met een mooi beeld, een paard met een mooie voorhand. Hij heeft veel energie. Af en toe is het dus wel in alles nog wat onstuimig. En zou hij zijn energie meer mogen omzetten in dragen. En hij zou ook vooral meer gesloten mogen blijven. Wat we ook vooral in de galop zien. De stap zou ook iets meer ruimte mogen tonen. Hij is wel zuiver. En de draf zou ook inderdaad, dan heeft hij wel een hoog bewegingsritme, zou je meer ruimte mogen tonen. We hebben de volgende cijfers: stap 6,5, draf 7,5, galop 7, houding balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7,5, maakt een totaalscore van 77,5. Moet ik nog iets zeggen? We doen even een korte pauze en gaan we door met... Oké, met de menproef. We hebben even een korte pauze en dan gaan we daarna door met de menproef. Ik ga naar huis. Ja, doei.
Gaan we kijken naar de eerste deelnemer aan de menproef. Dat is nummer 17, Helena Mare. Wordt voorgesteld door Henk Hammers. En Henk, wat ons betreft kun je beginnen. Succes.
Dat was de proef van nummer 17, Helena Mare. Voorgesteld door Henk Hammers. Henk, fijn gereden, mooi silhouet. Paard heeft veel gemak in draf en galop. Kan nog iets constanter actief blijven vanuit het achterbeen. Soms nog iets wisselend beeld, dat hij daarin nog constanter kan zijn en makkelijker blijft schakelen, blijft dragen. Stappen is vandaag nog wel een knelpunt. Het is gewoon wisselend qua takt. Hier en daar heeft hij gewoon moeite om het ritme te houden. En dan stukjes sluit hij iets aan, maar dat is voor nu wel te weinig overtuigend helaas. Wij geven daarom de volgende cijfers. Stappen 5,5, draf een 7,5, galop een 7, houding balans een 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7,5. En komt daarmee op een totaalscore van 75,5 punt. Het volgende paard in de baan is nummer 18, Doortje van Watwee, voorgesteld door Age Okkema. En Age, succes met je proef. AXC binnenkomen in arbeidsdraad. C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte. EBE grote volte. Hand veranderen, enkele passen middendraad. FXH, hand veranderen, enkele passen middendraad. C, slangenvolter met 3 bogen. C, slangenvolter met 3 bogen. C en M, overgang arbeid stap. Tussen C en M, arbeid stap. J afwenden, 1 linkerhand. Tussen K en A, arbeidsdraad. Tussen K en A, draf.
links. MC, galop links. 1, 2, 1, grote volgende, enkele sprong middengalop. Tussen K en A, draf. Tussen K en A, draf. F1 van hand veranderen. F1 van hand veranderen. 1, 2, 1, grote volte, hand strekken. 1, 2, 1, grote volte, hand strekken. Tussen E en H, lijkt op de maat. Tussen C en M, arbeidsgalop rechts. Tussen C en M, arbeidsgalop rechts. W, W, grote volte, enkele middengalop. Tussen F en A, draf. Tussen F en A, draf. KXM van hand veranderen, middendraad. Tussen E en K, arbeidsstap. Tussen E en K, arbeidsstap. We hebben gekeken naar Doortje van Watwij met Aage Okkema. Paard wat vooral in de galop positief opvalt. De stap blijft toch wat kort en is wat afgepast en mist toch wel wat de ruimte. De draf is voldoende actief en in de verruimingen mist hij ook nog wel wat kracht. En ook inderdaad mist hij, zoals nu, nog wel vaak een beetje de balans. Maar wel een heel mooi beeld. We hebben de volgende cijfers. Stap 5,5, draf 7,5, galop 8, houding en balans 7, souplesse 7,5, schakelen 7, impuls 7,5, maakt een totaalscore van 78 punten. We gaan door met nummer 19, Boukje T. van Sessing met Henk Hammers. En we wachten tot die zover is.
In de baan verschenen nummer 19. Boukje T. van Sessing. Wordt gereden door Henk Hammers. Henk, je kunt beginnen met de proef. Succes. AXC, binnenkomen in arbeidsdag.
Dat was de proef van nummer 19. Boukje T. van Sessing. Fijn voorgesteld door Henk Hammers. Een paard met een mooie houding. Fijn actief voorgesteld. Kan het paard ook mooi verwerken. We zouden willen dat het paard met name in het draven en in het galopperen nog wel meer lichaamsgebruik zou tonen. Het paard heeft in het galopperen heel veel activiteit in het achterbeen, maar kan het dan nog niet helemaal doorgeven in het lichaam. Dat hij daarmee zichzelf meer gaat dragen. Wel over de benen veel techniek. En dat heeft hij ook in het stappen. Veel ruimte, veel activiteit en daarin ook meer lichaamsgebruik. Krijgt vandaag de volgende cijfers. Stap 7,5, draf en galop een 7. Houding, balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7,5. En komt daarmee op een totaalscore van 78,5 punt. Het volgende paard in de baan is nummer 20, Itske JS. Wordt voorgesteld door Hendrik Eppinga. En Hendrik, als de baan leeg is, kun je beginnen met de proef. Succes!
staan. A, F, hals laten strekken, F, teugels op maat, F, X, G, wenden. F, teugels op maat, F, X, G, wenden, tussen X en G, handhouden met voeten. F, teugels op maat, F, X, G, wenden, tussen X en G, handhouden met voeten. We hebben gekeken naar nummer 20, Ietske JS met Hendrik Ebbinga. Een paard dat op zich wel een mooie houding heeft, maar toch dat te veel nog neerwaarts is gebruikt. Hij zou weer meer moeten dragen en het ziet er af en toe wat moeizaam uit en heeft ook wel wat moeite met de balans, vooral in de wendingen. In de stap is het vooral heel wisselend met de tact en regelmaat. Treedt hij dan te weinig ook door en heeft dan te weinig ook activiteit. We hebben de volgende cijfers, stap 5,5, draf 6,5, galop 7... Houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls 7, maakt de totaalscore van 70,5. We gaan door met nummer 21. Oh, 21 komt niet. Dan gaan we door met 22, Wende van de Zunne met Henk Hammers. En wij wachten dus nog even op Henk Hammers.
Nummer 21 valt uit. Gaan we nu kijken naar de proef van nummer 23, Jurre. Gereden door Age Okkema. Age, succes met de proef. C, linkerhand. C, linkerhand. E, grote volte. E, grote volte. FX, H, van hand veranderen, enkele passen middendraad. FX, H, van hand veranderen, enkele passen middendraad. C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M, arbeidsstap. Tussen C en M, arbeidsstap. B, afwinden. E, linkerhand. Tussen K en A, draf. Tussen K en A, draf. Tussen M en C, arbeidsblok links. E, grote volte, enkele sprong middengalop. Tussen K en A, draf. Tussen K en A, draf. F, E, van hand veranderen. F, E, van hand veranderen. E, grote volte hand. Kijk uit. Tussen E en H, lijkt het op maat. Tussen C en M, arbeidsblok rechts. Tussen C en M, arbeidsblok rechts. B, grote volte, enkele sprong middengalop. Tussen F en A, draf. Tussen F en A, draf. KXM, van hand veranderen, middendraad. Tussen E en K, stap. Tussen E en K, stap.
Dat was de proef van nummer 23, Jurre. Gereden door Age Okkema. Paard met een mooie voorhand, een mooie houding. Je had er wel wat werk van, Age, maar een paard had wel een overtuigend beeld. Houdt zich iets vast in de bovenlijn, heeft over de benen wel veel activiteit en techniek. Kan het gewoon soms net ietsje mooier doorgeven als hij iets meer over de rug blijft. Maar blijft daarin dan wel gewoon zuiver. Maar ja, dan blijft hij ook iets meer vanzelf lopen als hij zich wat losser laat in het lichaam. Krijgt vandaag de volgende cijfers. Stap een 7, draf 7,5, galop een 7, houding balans een 7, souplesse schakelen een 7 en impuls een 7. Komt daarmee op een totaalscore van 78 punten. Wacht er nog op één. Oh, die komt wel?
Bingo 22, Wende van de Zunne met Henk Hammers. Henk, als je zover bent, mag je beginnen. Succes.
We hebben gekeken naar de laatste van deze dag, nummer 22, Wende van der Zunnen, met Henk Hammers. Fijn voorgesteld, was vandaag wel iets overijverig. De stap was voldoende met voldoende ruimte. De draf heeft goed achterbeen, mooie houding, veel trit en techniek. En de galop ook voldoende berg op, voldoende balans. We hebben de volgende cijfers, stap 7, draf 8, galop 7, houding en balans 7,5, souplesse 7, schakelen 8, impuls 8, totaalscore van 82 punten.